krijgen we Rockefeller met de nummer 99, ook wederom een van de Audi's. De Audi's doen het goed. Dan Glock met de hier staat de Winter, Müller en nou goed, natuurlijk de Nederlander ook in de vorm van Robin Freijn. Want hij zegt ook de overheid, de Audi van elkaar kiezen, want we gaan in de markt een beetje naar. Het maakt die ook aan de hele deuren er maar af, want ja, weet je, het is allemaal zwaar.